Guido, we staan hier voor de linie en er is weer iets bijzonders vanavond aan de hand. Vertel. Vanavond hebben we een film over Oud-Doesburg, Maarten. En die wordt georganiseerd door de groep Sociaal 21+. Dat is een groep jongeren die elke week één avond bij elkaar komen om activiteiten te bedenken voor ouderen. Om samen met ouderen iets leuks te gaan doen. Ja, volgens mij waren we een paar weken geleden in Elisabeth waar er allerlei leukere spellen gedaan werden, of niet? Ja. Dat was analoog shoelen en digitaal bowlen. Okay, ja. En dat is echt een succesnummer geworden. Ze hebben gevraagd of we elke week terug willen komen. Ja. Nou, zo mooi wordt het niet. Maar we willen dat wel regelmatig gaan herhalen. Okay. Ja. Maar vanavond een filmvoorstelling en met name dan een voorstelling waarvan ouderen mensen herkennen op de film, denk ik. Dat is de bedoeling, ja. We hebben flink wat oudere mensen opgetrommeld, ook die met de plusbus gebracht zijn, zoals je hier ziet. En we willen ook die mensen hun herkenning laten uiten. Ja. Dus de film stoppen als ze er iets over willen vertellen. En we gaan ervan uit dat daar hele leuke reacties zullen ontstaan. Dan worden je stuurt aan op een betere interactie tussen de... Ja, dat is het verhaal. De ouderen en de jongeren proberen op die manier met elkaar samen te laten... Wat is het voor een film die jullie gaan vertonen vanavond? Het is een film die heet Film Oud-Doesburg. Ja, hoe die precies heet weet ik niet, maar hij is gemaakt in 1951 voor de toenmalige schutterij. En die geeft dus een beeld van allerlei plekken in Doesburg zoals ze er toen uitzagen. Ja. Veel herkenbare dingen dus. Heel herkenbaar. Ja. En vooral ook omdat we nu de beelden hebben hoe het nu is. Enorme veranderingen. Jullie hebben al inschrijvingen gehad, denk ik. Wat verwachten jullie vanavond aan aantal bezoekers? Nou, dat is het bijzondere. We hebben heel erg veel reclame proberen te maken. Maar we weten eigenlijk niet precies hoeveel mensen er komen. We weten dat er 14 mensen met de plusbus gebracht zijn. Ja. Maar voor de 7e kwamen er ook al aardig wat mensen binnen. Okay. Dus laten we eens hopen op 50 man. Dan is het voor jou al succesvol? Ja, zeker. Ja? Ja. Okay. En het kan alleen maar beter worden. Mocht dit vanavond een succes zijn, dan wordt het ook geprolongeerd, veronderstel ik. Ja, dat is heel erg leuk. We krijgen van alle verschillende kanten allerlei ander beeldmateriaal aangereikt. Foto's, andere films. En we willen dit zeker gaan herhalen als het een succes is. Ja. We gaan het beleven. Goedenavond, dames en heren. Ja, u hoort mij allemaal, want iedereen wordt opeens stil. Goedenavond en welkom bij deze film over Oud-Doesburg. Ik wil graag even uitleggen hoe dit allemaal zo gekomen is. De eerste stap is, waar bent u nu? U bent bij de zogenaamde buurtacademie. We hebben al begrepen dat het een naam is die niet eigenlijk goed de lading dekt. De buurtacademie is een initiatief van de gemeente Doesburg. Die probeert om zoveel mogelijk activiteiten in Doesburg te organiseren voor en door alle Doesburgers. Dus dat is de locatie, het gebouw. En dat wordt dus mogelijk gemaakt door de gemeente. Binnen dat gebouw is er sinds kort, een maand of drie, een groep actief die zich noemt Sociaal 21+. Die hebben deze activiteit bedacht. Dit is de tweede activiteit die ze bedacht hebben. De eerste heeft plaatsgevonden in het Sint-Elisabeth. Ik zie wat mensen die daar ook bij waren. En dat was het analoog shoelen en digitaal bowlen. Die activiteit en ook deze activiteit zijn goede voorbeelden van wat die groep eigenlijk wil bereiken. Namelijk proberen om de jongeren en de ouderen bij elkaar te brengen en samen gezellige dingen te laten beleven. Zodanig dat ze van elkaar kunnen leren en ervaren hoe het is. Zo, dat was Sociaal 21+. Nu de film. Vanavond wordt er een film vertoond uit 1951. Waar dus, die gaat over Doesburg. Waar dus vanzelf allemaal oude beelden uit Doesburg ingetoond worden. Tijdens de voorloop hebt u al kunnen zien dat er verschillende foto's ook zijn. Ook allemaal van oud Doesburg. Het is onze bedoeling om die foto's bijvoorbeeld via een website ter beschikking te stellen, zodat als u die mooi vindt, dat u zegt van die kan ik nabestellen, eventueel een afdrukje. De film. De film is ter beschikking gesteld door Yvonne Elderman. Dat is een heel bijzonder verhaal. Haar vader geeft nog commentaar op deze film. En daarnet, tijdens het begin, toen we hem even probeerden, zei ze van het is 30 jaar geleden dat ik mijn vader hoorde praten. Kunt u nagaan.
Dan het scherm, niet te vergeten. Normaal gesproken, als je zo'n film laat zien als amateurs, dan heb je een klein diaprojector of... ik had zelf al gezegd, laten we een laken ophangen. Maar dit is pas echt wat je noemt een filmscherm natuurlijk. Hè? 3 bij 4 meter. En dat is hier gekomen dankzij het filmhuis. Het filmhuis in Doesburg gebruikt het scherm onder andere voor buitenvoorstellingen. En die hebben ons nu, helemaal belangeloos, dat scherm ter beschikking gesteld. U ziet dat het al bijna te groot was voor ons. Want we moesten uitwijken naar de, zeg maar, uitbouw, omdat hier het plafond al te laag is. Dan zijn er een aantal mensen hier gekomen met behulp van de Plusbus. En de Plusbus heeft er ook aan bijgedragen dat de mensen hier konden komen. Want normaal gesproken dan, moet daarvoor betaald worden. Nu heeft de Plusbus gezegd, wij ondersteunen dit. We dragen de helft bij en de gemeente draagt de andere helft bij. Dus net zoals de toegang van de film, die gratis is, is dus ook het vervoer van de Plusbus gratis geweest. Hoe willen we dit nu gaan doen? Niet zoals in een normale filmvoorstelling dat je zegt, hup, we starten hem en dan op een gegeven moment is die voorbij. Nee, er is iemand hier van het VVV die verstand heeft van wat er op die film getoond wordt. Ervaring, informatie, die geeft zelf ook rondleidingen en dergelijke. Die heeft de film van tevoren bekeken. En is bereid gevonden om hier commentaar te geven bij de film. Daarvoor zal die misschien ook wel eens gestopt worden om even dingen te laten zien en aan te geven van hier en daar wil ik je wat over vertellen. Maar ik wil u vooral ook bij deze aanmoedigen om zelf uw commentaar te leveren. Als u zegt van dat ben ik of dat is iemand die ik ken, aarzelt u dan alstublieft niet om eventjes uw vinger op te steken. En Francine, die wil daarop inspelen om daar dan ruimte voor te geven. Ons filmverhaal over Doesburg in 1951 begint bij burgemeester Keizer. Bekende namen in de gemeenteraad waren toen onder andere Knapen, Liefdink en Lemson. Geheel rechts in dit gezelschap, gemeentesecretaris Snappenburg de Vries,